up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Artimang, lukumang, nana sasa ba yo koromo we wato wispode. Anyung susser na se karuf ko arti de prespatori. We baro di Noord Gogomit, Zuidoost Gogomit, West, wispe def mama serna. En bis doja abararut. Ja, Master Gambo, leksay takti do de baka fucha de prespar nyuso senang safe sa. Maar volgens een bieding wat bar ala des van ori na trase de diaspora de senamang setana trase we bar de ori en we accident had de bangi en de sturu architector wat ide tori def taki ana so Master Gambo. Asade. Yere. Deze die wan fal. Die wan teramang. Da im sa pepota fal fu Yusuf noga ini. Je verstaan. Dus dat wordt takatori fu aborochi anyum borochi di meki. Nanga priti fa borochi wan tafe obigatori. Okay. Want dat die wan scheur bede. Dan journalist be kon elekheid dwenye gwanga vergrootglas gogo Lucas scheur ala de sotsani. Sabatori toch bro. Bepaalde journalisten. Ja. Oké, maar nou allemaal bepaalde. Ieder deskundig man kon leggen dat jere no het hoort erbij na ala de sotsan. Dati, die sabi toch dat hoort flauw. Maar wat trasan bij play. Maar ik wil even aparse bedrog die de bagatori disi, dan mi wan charden kon in herinnering. Taki baitali bedoan lo woroko. Onder de regering, de laatste regering gogo met 2020 toch? Ja. De sap de man be mek ni keer passi. Ook toe, ja. Anga wan tu trapresi. Maar sap tak de woroko dat best stop toch? So, want sang a regering no be man pai baitali mo. Dat is zo. Da a minister die de man is zo e frini stone tapu Masariat Nur Mohammed. Da mati aan een regering begint doen aan schuldherschikking. Waardoor de passibeka asfalteer godoro. Ja toch? Ja. Isabatore te me piche me. Isabatore. Oké. Dus de berekent taki. Eigenlijk bij Taliban liep een regering een parse bedrog in de steek. Want if a soibe op de man, de be hara orokodoro toch. Ja. Wie zo te be sachisi money. Dat is. Dan nomo di nos ino du conforma bestek nanga desani fu fani ugoro istara danga borochi. Dan wantara ani merchisa woroko. Ja. Isabi toch. De ijompo gogos doen de ya saka. Fu de man fa parse bedrog. I verstaan? Dat de man adviseri tak gwa kuruto. Dat af chari stagnatie kom. In a project. Want if a project bego doro, de sap tak asan dat be de wan bigi win marchi die a regering faten dat a vorige regering. En dat de man NDP no be wani. De man be wan sukusani creëer dan olo di passi dan disi autonomarei a volk atimus brong na Kotaki a vorige regering. Ja. Isabi toch? Maar wat schetst mij verbazing? Dat de man die bij na vorige regering, dat project die ze begint. Ja. Pedemo voor dat die na die. Je hebt me, Brarot, je hebt me. Ja, de man dat is arki ook toe, want de man sabi die naar regering, voorzien. Ja. Ben in coalitie, toch? Ja, dat net. Dat is toch. Dus je begrijpt dat Nono, eigenlijk de Mailuku en in principe moet hij eerlijk, de meest dom en luku safe sa. Omdat boevoer de sabi, dat jere no, boevoer wou miki. Ja. Maar omdat in die coalitie, in het tak niks. In het tak niks. Jullie basan zo. Maar daarom, ik zei zaki, hij die bisref ik uit. Zo. Maar dan nu die de man go, de regering ze respecteer en ze reform takatorlijk vatorde in een volkorde. Ja. Dan Emalatori da Kurutu, da president, a vorige president, ex-president Mazar Santoki Takiereno, we moeten de rechterlijke macht
respecteren, autoriteit daarbij, dat we houden het project aan. Dat is een tanso. De stilstand komt. Oké. Rechter kon doen een uitspraak. Dat hij herinschrijven moest go baga naar alle de soorten. Alleen omdat na Baitali din aklag in. Dus Baitali wil sowieso in aanmerking komen van Morocco. Dus na eigenlijk het bedrijfsleven is fit naar een serie dat de haar politiek kon afzetten. Je snapt het toch? Terwijl de politiek die Baitali haar kon afzetten. Ik ben liever politiek dat in de steek toch. Maar je begrijpt, Mazargambo, die lukken net toe, die zie. En dan licentie, wat kan dat toch? Na boom voor money. Ja toch? Ik ben vergis me 22,7 miljoen Amerikaanse dollar. Zo. Dan nou a regering die gogo suku, je hebt een IDB voor zorgen dat het herproject klaar is. Maar nomo die no coin aanmerking in ofeni, die go teki i orumati die liben de steek, a parse bedrag, mek de mat napai baka dat de mai sani, edu omen soort sani. Rechter taki, project moest hou aan want autoriteiten behandeling. De rechter doet een uitspraak. Sang het druis en tegen de juridische afspraken die IDB na een regering meki. Je verstaat? Dus de IDB taki het voet na tjal. Het is een overeenkomst die meki. En een bedrijf dat na 5 jaar de mandat baka, Kuldeep Singh Infra. De mate doa oroko. Maar dat van jou doa de mandat. Ja, maar je begreep. Je begreep ook toe, Mazargambo. Ik zei taki. IDB legt uit ook toe. Check alle de fasang uroko. A banktori alasani. En dan mantaki no een corruptie nog in de plaats. Nee. Er is geen corruptie. Dus volgens IDB alasango precies van moest go. Juist. En IDB legt ook toe uit. Dat geren nog. En Kuldeep Singh infrakisasani. If no a regering of a parse bedrag. Dat is zo. Dat geren nog. June kissing, you go naar Baitali. Dan man kan ageren met klimaatorie. Toch? Met klim, omdat we kon kosten. Alle de toer dat hij. En dan loopt het in 10 miljoenen. Zeker weten. Nou, we kan dat weten. Dus dat a staat moest bij Kuldeep Singh. Maar los daarvan. A vorige regering begon een hoger beroep tegen Afonis. Ja, dat begrijp ik ook. Dat die de padis kon. Maar er is een kaba, die begon niet waar. Maar die begon nog best wel de. Dan masara Riyad Nur Mohammed president de Woroko Furu. Dat man dat de mango trek a hoger beroep. En God forbid, die nog kan doen als Dus dat want dat is doorgestoken kaart. Natuurlijk. Dus je trekt in, dus de Afonis van rechter het aan het napo. Is dat het toch? Dat monomek, dat hè? Natuurlijk toch. Monomeki? Ja, tuurlijk, monomeki, Na promotori. En daarom mek IDB kom in. IDB tak ek voet na chal. Ino man doen terafasi. Nee. Ja, bif go doro precies zo. Je verstaat toch? En je begreep maar zeggen, motegi. De meeste projecten in Suriname. Na IDB is het portemonnee. Dus if dat is een verkeerd. En IDB leggen dat keer en dan trekken we ze terug. Er is geen probleem. Internationaal hebben we een heel groot probleem met gezichtsverlies. Gezichtsverlies. Omdat dat buitenlands beleid zit zodanig dat vertrouwen daar. En dat begin aan DC voor met de mij begin wantrouwen. Want look nou, dat eigenlijk dat krijg je, zou je een andere procedure krijgen. Is dat het ook? De IDB procedure tegen de staat Suriname. Oké, dat zou kunnen, natuurlijk. Ja, maar dat je het, maar termijn dat komt tijd beren. Termijn dat 2032 voor die stabiliteit komt. Dat zo'n claim tegen je, tegen risico. En om politiek gewin. Ja, tegen risico. Dat payoff in harmonie, pa mandati. Adripent zoveel miljard in op een pai. La staat checken fit die. In op pai, maar alle die projecten. Je begrijpt, IMF,
Ja. Je moest ook aan IMF. Je moest weer geen keus. En if je nou ook aan IMF, heb je een groot probleem. Omdat IMF eigenlijk is dan, was het borg. Ja, maar het borg, maar hoorbok, dat je gaat IDB. Waardoor als schuldherschikking kan vinden plaats. Ja. Dat bij Taliban kan go doen de work of een doro, want dan hebben man chise money. Ja. Je verstaan? Dus alle deze dat die kon vinden plaats. Dan no, dan je voor bona koja yo. Met tegi. De stelo go de san is maar zeggen. De je berekent. Oké, kan je de man tak is op de man die de man beginnen aan propaganda. Ja. Dat ben dat voor nieuw passie, Samoro. Wanneer passie, wat change systeem. Dat kan je na change systeem ja. Wat change systeem. Ga corruptie. Kan de, want kan je meer horen aan IDB dan aan Suma Yorko. Aan Suma Yorko. Aan Suma Yorko. De man hoor aan Asani. To go na Oppenheimer baga. Dat ben ik ook baga. Dem durf. You know, de tjera. Dus Asani is maar zeggen met tegi. Nou sang de man luko. Maar nogmaals, IDB, you know kan tak IDB nou je pakonden. Alle projecten, boeveel projecten zijn misref sabi. Ja. Pe IDB uroko. IDB setator gini man. Maar juridisch jere jaso. Volgens de man die si juristen no da IDB. Nee no, dat is waar. Kuldipsi na juristen. No man abi. Abaitali wan abi. Nanga ak parse bedro. Anga parse bedro. Dat is man abi. Misika ba. Jurist. Jurist misika ba. Ja. Dati. Wana padat gogo terekento. We na da man jurist toch. Want dat hoor ik naar hof. Dan kan er een andere uitspraak komen, toch? Ja. Dat de maar en puro. Ja. Omdat zijnde, dat zijn gewoon naar hof. Ik denk, wat vonnis is veel zomaar. De mij hoor rekenen naar omstandigheden, zakonder de sana de consequenties naar alle de sandisi. Ja. Je sabi toch? Maar waarschijnlijk een rechter mine bekritiseren. Natuurlijk. Kan dan nog lukator so fara. Want Owei, minister Shang, die zijn bereikbaar voor IDB. Ja, natuurlijk. Dat na zwart op wet. Ja. Inoman kwota ini. Nee. Dat hoe dan? Maar schreef Shang dageren, nou er is geen sprake van corruptie. Ja. Dus met IDB, we check alles aan die, vast aan procedure, perfect. Ja. Ja, alles aan geboen, dus oru minister sabe dat weer. Ja. Dat Riyadh. Ja. Zit er precies. Nou, er is geen enkel probleem daar. Dus, if je handel ligt, eigenlijk afasama, IDB legde maar IDB tijd dat keren nou, lukboom. Konnie. Wat if je handel anders, met trekken we terug. Ja, dat wang. Ja. Kuldipsing op claim. Op claim. Ja. Alla de sanati. Ik raad het ook, dus ik hoor rekenen. En een bedrag voor mij een passie dat we alles zien zo. Ja. Nou, 22,7 miljoen Amerikaanse dollar. Ja. En nou, toegolu. Dat van jullie zijn naam om ik passie. En dat wordt gewoon wel en dat probleem nu, maar gambo. Na de schrijfs maar pe paarse droog. Ja. En alle de mensen loon. Ja. Be long en biggie body voor changing. Wel. If IDB no come in. Kan dat is na change. Ja, no, de biggie olos aan dat pe. Ai. Dan volg ik vierera. Ja toch. Na de busman. De busman zei me ki baba de zei me ki body. Ja. Ade reina olo. So ma yere jaso. Oké. Maar yere wa man taka go plomber. O plomber sang. De olo. De olo. Ai. Apago. Bekago. Ja, apago. Yere no ika plomber olo dat hij alleen kon fa. Ai sumu baga. Wakti no. Die me ko infra. Na alasanim seti. Maar dat metegi want de seka bon nomo. Dus dat de seka bon. Dus dat. Als seksa de seka bon de serf no saptaki. Eji smap den di dena bon de seka gorong. Ja. O archi wan poku. Aya sabakutain. Ajengan ajeng. Buriami, faita fini, pade jotemi, faita firo, de lavumi, faita fini, Jarusuma, kabami bakao, ye lavumi, ye kosi mabaka, ye ogri mabaka, ye jotemi, mate lukumi, la faye firi, Jarusuma. Kabami bakao, ye buriami,
de mi, fight a firo. They love me, fight a firi. Jarusuma, kaba mi bakao. Good time. Wabileti. Mana tangi le begi funo kirimi. Tangi me o begi funo kirimi. Wabileto. Ondre baya me begu mana. Tangi me begi funo kirimi. Tangi me begi funo kirimi. Gorota bugunu na jau komite. Agorota bulibi diweshi de na jau konsabe. Tangi me begi funo kirimi. Tangi na me begi funo kirimi. Wabileto. Me begi baya. Tangi me begi funo kirimi. Tangi me begi funo kirimi. Masragado ye krimi pasi. Me mi muaka. Wayala ogri. Nangade maka. Tangi me begi funo kirimi. Tangi na me begi funo kirimi. Wabileti. Wabileto. Tangi me begi funo kirimi. Aja. Tangi me begi funo kirimi. Wabileti. So dat doe je dat de sekde serefi want taron abondi be paranito. Ja. Dat die de be second ook tijdens propaganda. Ja. Dat de seref krengo ina bon. Maar nu taron ten sekabon ete dat taron de lus fado. E lus kagro de fado le por manya. Ja, want leren no. Walosan de taki, sarebo betaka fesi. Ja. Wan san sarebo betaka fesi mazargambo. En asanati mi mustaken om dat. A volk sabe arkiden. Ja. Hoe lekse na seipsa. Moest legde uit dat let op tapaturati. Ja. En ook toe, de massa bego film maar broki de sanati. Ja. Let op tapaturati. Tijdens de regering voor Chandrika Persat Santoki. Ja. De man bekritiseren man over alle ministerie en maar commissie. Ja. Maar commissie toch? Ja, maar ba commissie. Dus nou de mas kom. Ja. De man dat hier no. Uno pot commissie moro man. Want u bent bekritiseren zijn toch? Ja. Dat is moeilijk. Word je want eraning. Management team. Management team is geen commissie, het is een management team. En dat weet ik. Nee, libismo was don vergader voor zet zanda. Nee, zomaar. Zomaar. Zijn mannen van Mars. Oh, dat was het. Na de mannen. Dat is de mannen management team. De mannen management. En de mannen die van hier man. Hier no. A commissie voor Chan. Ja. Chan, regering Chan. Ja. Bepaalt de man. Ja. Je wordt betaald. Ja. Een management team. Ja. Voor regering die zie. Ja. Den ik is spijnen. Den ik is spijnen maar ook gratis. Na prodeo. Gratis. Ja, gratis. De man heb. Dus je de man go. De night de man ook. Ja. En de man ik is sensie. Mek de actie aan missie die na minister voor sociale zaken. Sataki. Ja. Na dape di asan nobe mamoranga moni kartanga la de soort sandati. Walo fraude be play. Ja. En ama di baba minister. Ja. As doina bedrog to no. Ja. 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 Dat dape dat sa missie taki. Sataki. A missie taki. Asan dape na waka os. Isabito. Ja. Fromusani. Kartel dape. Un cartel. Ja. Uma set dape. Okay. Names and faces. Isabito. Maar dan nou is dan. Dan mek pa open mofono. Dati. Amadele taisi. Ja. Amadele taisi. Is doina also dat tak nea no be bung. Of a bung of a no be bung. Maar dan ide pi. Ja. Nee, maar isabwa rimbo toch. No, it is te warimbo wai te winte wai.
Awarimbo. Ik wil komen. Ei go ko lek wan fire kara sani. Ja. Een barometer sani. Ja. Because he say wipi. Aha. Isabito. Oké. En dat apa Ja. Isabito. Ja. Dus arti maluku manana sasa ba yokoromo. Ina muskerechi. Wat no tanga no waktiwe wakta begrootings behandeling. Meku yere soopsa. Ja. Want tanga no. De mane ukanga korku. De mane ukanga onderomang. Ino sapsa onderomang. Zonder korku. Dus jullie kusuma o kombeti. Oké. Suma grido o kombeti. Oké. Iemand heeft kasan het van Betty toch? Ai. Dus dan ook dat 130 doesum. Ja. SRD. Ja. Zou de man bekritiseerd? Juist. Voor afverkiezing. Ja. Dat de regering voor Chan. Ja. Ja, beslist 130 doezel democratie. Ja. Toch de man die zou gaan naar het parlement. Ja. Dat de man bekritiseren en weet. De man tak hier nog. Te ugo. We change. We check. Nieuw passie. Nieuw passie. A nieuw passie. Dan we change systeem. Systeem. We check. Ja. Ik raad het op. Zo. Tidak di. Mine jere no waf de man. Jere no de man tron todo wat er voor de man. Ja no. Want waf de man van paarse bedrog. En serf ko leg uit. Zal leg uit. Amantak asan ne change zo. Nee no. Dama amarafele uit. Ja no. Amantak want en die moet motani keri. Ja. Dat taka foto. Dan a land die moet zorgen paigo tan faunyan dis nanga dati vervoer. Maar zij die aan betekent a people. Ja. Voor afverkiezing. Juist. Dat hier nog, wij zijn eerlijke mensen. Ja. Eerlijk. Ja. Volk eerlijk. 130 boom. Omdat we moeten niet keren. We moeten brokken pondo. Ja. We moeten naar uitmars. Ja. Dan pai. Zij deden een beetje kasanati. Nee, de no taken toch? Zij deden. Nee, am jerselijk a regering DC. Ja. Dus a regering DC corrupt. Ja. De a regering die bij de corrupt. De takru. De wa meertja volk uit. Ja. Dringa volk broeder. Terwijl de padisi. De asema. De napo. De sarap de tifi. Dat ga je dringa volk broeder en dat doen. En wat interessant is, zijn de mek de man bestemd tegen. Ja. Van paarse bedrijf. Want dat de niet voor functie naar de zand dat no mag moro toch. Nee. Die verstaan. Ja. Dus nou. Eigenlijk sang regering die sa doe de man compenseren ba. Isabi toch. Ja. Want if je daar kwam ala sa mutu en je bent DNA-lid gekozen. Ja. Dan a regering pa ja plein jifi kon vergaderen, want im kawer ook. Ja, dat. Zo simpel is het. Im kawer ook. Ja, maar het probleem is aan de Mazergambo. Nou, waar voed je manati? Ja. Ik go op televisie of radio. Je legt volk uit bakayera. Ube tak dati, maar disnatori, wil je sare mai tak no? Nee, de man om tak dati. Ja, maar de man taki. Ube tak dati, maar dat af bij tissue. Ook dat was ding. Dat is tak ook toe. Ja. En twee, je tegen maar dat hier no. Isap dati toego na eigen belang toch? Eigen belang. Eigen belang. Ja. Ze hebben toch de 5 jaar sapsa. Ja. Ube pina toch? Ja, ube. Aan de go. En uno be man meki. Nee, dus toen gebruik achterband view. Ja. Voor because zo dat je voor de 130. En no une do next. Une do not. Dat uno, usanan sepsa. We volgen. Alles sang de man be leg uit. Uno e volging. En we troezen ja people baga. So man, once man om collect me uit tak dan terwijl puri ni asaka o GDC. Ja. Is vrij. Nooit die gaan op precies op de mijn pitje money daar maar tak vrijwillige bijdrage. Ja. Dat vrijwillige bijdrage. Ja. Wat if man jump op tak mundi share ma pai mam no ma poti. Da fada udang. Dat man poti. Dat man poti toch? Well, dus dat we houdt we voor de gek. De mannen die daar zitten, houdt het volk voor de gek. Of de orde serf aspot. Nee, de man hoort volk aspot. Omdat maar zeg gambo. Uno voor zijn hebben ze altijd weer leggen bepaalde zaken uit. Maar je ziet bepaalde op de radiostation. Ja. Toch? De man die bij dit wat veld in leggen uit. Ja. Nee, zie de man gewoon uit. No man gewoon uit. No, is op de man doen nou. Maar volg de man Facebook. Sorry doen. De man met comedy clip. Serieus? Ja, de man verheerlijk de serif. Oh. Want de man ne konanga belangrijk nieuws of kosorna na sa ba yokoromo tak lukuno sopsa disepsa disnabeleid en zo. Isabi toch? Ja. Lega fu de man sorg modo clip
Voor de Showtime, voor de DC. Dus de mankba. Our of de mankba. A vrede sa de mijn vrede, maar zeg, maar tegen. We takken, we samen allemaal, toch? Ja. Na coalitie, toch? Ja. Dan met tegen maar dat goed nog. Hoe beleg uit over 130, dat je nog wanneer voor toen zie, je begrijpt toch? Ja. Dat dien was aan in. Toch? Dem durf. Ja, no. Meteen maar dat tegen kans. Meteen tegen kans. Ja. Je dienen, dat je lukt zo bij dat bakka, toch? Ai. En in oppositie of coalitie, de monogamie. Ja. Dus dat volk is je dat, oh, aan de man die, naar de man sang 130. De man En wanneer. al die tijd, doe we dat door zee. Ja. Hoe we tak unwanning. Ja. Ja, volk is je dat de parati naar volledige eigen belang. Eigen belang. Ja, toch? Ja. Maar in dienen toch? Dine, met de man dine. Maar de man vrede vatori. De man vrede. De man vrede vatori. De man vrede. Want de man ben ik het dienen. Dat om in de man de. Om in de 20. Ja. Allemaal komen hier toch? Ja. Maar even contact 3 nummer kom je voor. Maar je redt Is het jouw probleem toch? Maar vaf de man die go mee. Aha. Dat 130 neem aan toch? Ja. Vaf de man, dat zou de man tot tak no. Dat ben bedoeld toch? Je ziet toch? Ja, dat zou de dat tot tak no. Je chatori toch? Dus de kot de serf in de vinger. Je ziet zeker, maar zeg nou. Je chatori dat hier nou. Al die tijd. Aan je passie. Fatrasan de baka je passie. O change Asana zomaar op beleg uit. Zomaar. Zomaar op beleg uit. Alleen voor Maya Musha Aspotu. Ja, voor Ja, de toch? orders mas. Ja. Maar om shak mitaka da ai. Tuurlijk. Om shak te bel me toch. Ala de, ala mate maar om shak e goeiemorgen. Ja, maar En om shak e actie mitaki. Je volk desani. Want met takanga den doef mi jaso ina jari. Ja. En de serfe kobi je begreep tak de ma chisono. Ja. De ma chisono. Senang safe sa ook te volgt de man. Ja, zie. Senang safe sa nesribi. Senang safe sa e volgt ala de tori. Omdat unu moest jara boskop leggen volk uit. Sare man betak. En meteen bepaalde of den toe. Betak jere nou. Ala de uitspraak. Ala de sansa utak. Voorheen. Ja. Mi abeta banti toch. Ja, wap de tap. Wap den toch. Dat bouw kon aan eten. Ja. We zorgen voor chip is dat go. Dit is natori. Dit is man. Dit Jenny betaki. Ja. Dit is Rusland betaki. Juist. Dit is Amanet betaki. Juist. Nou, Arking. Ik grauw toch? Nee, in om Karaman dat nee. Nee, no, suma. Rusland. Hoe kan je dat? Zei je dat? Amana vice-president, ja. Ama vice-president, Ja. maar mischek gro. Wat zei je dat? Hè? Zei je dat? Lukuno. Te ga feti. Ja. Dan imose luku altijd ef maand na pay baka yara. Want zo lees je denk dat maand na pay baka. Ja. Maar mano dai baka. Amano def shi serefi. Ja, ja. Isabi toch? Oké. Dus de man dat hij na zwakke schakelen. Ja, ja. De man kan makkelijk. Ja, ja. Omdat de man bezit de chamuk basomelanga. Maar san begom waman. Ja. Omdat de man op man doe. Sa de be wani nanga Ja. a waman. Ja. Isabi? Ja. Dus dat de man berikan tak ufen tante yani. Da ogogo kupari dape. Oh, oké. I verstaan. Ja, ja. So we arki maluku man en a man die afgrot tapu meneer teita dorok ba. Ja, ja. Isabi toch. Dat we baro die we tak tangi. Dat we wel arki. We baro die en wansan zo onom vergiti. Vooral onder een regime die si va parse bedrog. Na morogri baka. Want no yongo yep you serefi. No praxer want je shitanga no luko olanga udekba. Vanaf 25 mei, soort moeder augustus. Augustus wil go. Augustus, maar mine, si bigi vraag wat janga pakket. Asanati. Ja. Da IDB da vakasi. Anga de wanati fa. Pakket to de no. So, we da jere ja dan mi want te tak jere no. Dan moet je aan zelfredzaamheid gaan doen. Ja. Jungo yep you serefi. Jungo mek moeite na ngay serefi. So buso truchani na gron pranwasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katak ay minawa jaja sarana man. Minawa jaja sarana uma. En politiek ne moeya sa ye duara. Nee. Dat afi serefang ay kesen. Met ako grantani en mine na mazar dignity gambo. Ja, maar ze gaan bij shit op televisie nou. Want bepaalde sma, de mij make film in Paramaribo, vader mij kreeg foto.
Amanati netas anabetas renang. Altijd foto bekring 5 uur bakan na. Komit 7 uur leti. Altijd. Mi berego dat we bisa precies. Tamara feng, dan ju. Die emeka film nou. Etroe doti tap strati. Da her paramari bru doti. Dus daarom mi etaki vanuit dat programma disi. Toch? Betakanga sernamang. Alla de man die make programma. Betakanga sernamang. Omdat als sernamang in voeding op. Die me leggen uit. Dat aan hem troe doti tap strati. Maar dan kom ik film. Alsof a regering die is erop. Altijd de man bekring. Bakan na 5 uur altijd kring. Tamara feng neem luko. A volk in voet op. En vanuit het programma weet ik na troe doti tap strati. Sernamang. Hoor je kon de kring. Dat je kan nak tapi bosu. Mina wa echte sernamang. Petako grand tangi. Te wantra Lisboga. You don't